Ja, dames en heren, welkom bij deze hele bijzondere uitzending van Venray in Bedrijf. Ja, we zitten net als altijd in zaal 7, alleen is de setting nu in april een klein beetje anders. En dat komt omdat vorige maand hier de uitzending was rondom de starter van het jaar. Maar we zitten dus nog steeds in deze hele gezellige setting en vandaar dat we nu zo hier zitten. En wie heb ik hier naast mij? Dat is Aukje Ameijs van e-Clicker. En e-Clicker, dames en heren, is een ICT-bedrijf voor ondernemers en particulieren. En heeft u dringende hulp nodig bij uw computerproblemen? Nou, dan is e-Clicker uw partner. Maar het bedrijf doet meer. En daarover komt Aukje ons meer vertellen. Aukje Ameijs. Goed zo. Dankjewel. Ja, wat doet e-Clicker dan precies, Aukje? Ja, zoals je aangaf zijn wij een ICT-bedrijf wat zich met name richt op service en support. Is natuurlijk een heel breed begrip. Hè? Ja. Ja, je kunt daarbij denken aan storingen oplossen hè, op je computer, reparatie en beveiliging van je systemen. Op het zakelijke gebied serverbeheer, netwerkbeheer, werkplekbeheer, clouddiensten, noem maar op. Ook VoIP-telefonie is momenteel ja, een hot item omdat de ISDN-lijnen zullen gaan verdwijnen. Ja, dus, ja, dat is heel technisch, daar ja, heb ik geen verstand van, maar jullie gelukkig wel. Wij wel, ja. Inderdaad. Ja, inderdaad, zowel particulieren als de zakelijke markt bedienen wij graag. Ja. En het unieke is dat wij dat doen voor grotendeels op basis van abonnementen. Ja. Zodat ja, onze klanten voor een vast laag tarief maandelijks gewoon ontzorgd zijn, ze ons altijd kunnen bellen. Wij zijn dan ook 7 dagen in de week bereikbaar. Maar iedereen kan dus bij jullie terecht, ja. Particulieren, maar ook ondernemers. Die hebben toevallig vandaag een paar hier in de zaal zitten. En je ontzorgt dan. Maar als iemand een probleem heeft, wat gebeurt er dan? Dan bellen ze jou op. Ja, of mijn collega's. Ja, en dan? Nou, dan gaan we eerst inventariseren wat er aan de hand is. Hè. Is diegene al bekend bij ons? Hoe is de situatie? Moeten we op locatie? Kunnen we op afstand al iets voor die klant betekenen? Ja. En ja, op basis van die inventarisatie wordt er of een afspraak ingepland. Dan stappen we in de bus. Of wellicht kunnen we op afstand al direct via een beveiliging. Dus als mensen klant bij jullie zijn, dan kunnen jullie zeg maar, vanuit jullie werkplek de computer overnemen en het probleem oplossen. Ja, klopt. Maar behalve die service en die diensten die jullie leveren, doen jullie nog meer? Ja, mensen kunnen bij ons ook terecht voor eenmalige dienstverlening of aanschaf van hardware of software. Ja, dus eigenlijk in de breedste zin van het woord. Ja. Ja. En wat voor hardware? Want ik las volgens mij ook camera, hoe heet het? Beveiligingssystemen. Cameraprojecten inderdaad, maar ook gewoon de laptops, de tablets, telefoon. Gewoon alles wat met de computer en of wat internet. In de computer moet, of qua licenties kun je, Office 365 kun je bij ons terecht. Ja. En waar kunnen de mensen e-Clicker vinden dan? Op de Langeweg 41 in Venray, sinds 2,5 jaar. We zijn verhuisd vanuit het Keizersveld naar de Langeweg. Daar zijn we goed vindbaar. De zakelijke klanten gaan we natuurlijk vaak op locatie. Maar particuliere klanten vinden het ook prettig als we daar, als ze gewoon binnen kunnen lopen. Ja. Dus we zijn nu goed vindbaar naast de en dat is de reden dat jullie... Weet iedereen wel te vinden. Dat denk ik wel, ja. Ja. Dus daar, daar is parkeergelegenheid in de buurt. En daar hebben we ook een aantal zaken bijvoorbeeld op voorraad als mensen net een kabeltje nodig hebben. Of noem maar op, dan gaan we dat regelen. Goed zo, dus de eerste hulp bij computerproblemen kunnen jullie gewoon meteen oplossen. Ja. Wat is eigenlijk de meest voorkomende vraag die jullie krijgen? Particulieren zijn vaak toch meldingen die ze in beeld krijgen die ze niet vertrouwen. Hè. Mensen weten dat ze heel alert moeten zijn. Dus die vraag komt vaak vanuit de particuliere markt. Kunnen we natuurlijk even meekijken en bezien of er iets ergs aan de hand is wat we op moeten lossen. Of hoe ze daarmee om kunnen gaan. En vanuit de zakelijke markt willen mensen vaak echt ontzorgd worden. Zij zijn met andere prioriteiten bezig en ze willen gewoon iemand kunnen bellen die alles voor hen inricht en het mee beheert. Zodat ze zich kunnen focussen op hun ding. Op dat wat zij echt belangrijk vinden, zullen we maar zeggen. Jullie zijn onlangs ook behoorlijk gegroeid. Jullie hebben, heb ik begrepen, 2 andere
bedrijven overgenomen. Ja, Vanwaar die stap? Ja, we hebben onlangs ons 5-jarig jubileum gevierd. Ja, in die tijd zijn we natuurlijk gegroeid, maar ja, naast die organische groei willen we ook graag ons werkgebied uitgebreiden door ja, overnames te doen. Daardoor zijn we in gesprek geraakt met Edwin Hermans van Harmony. Ja. Die kreeg een andere uitdaging, die kon starten als leraar bij een ICT-vakopleiding. Maar goed, die had natuurlijk wel echt iets opgebouwd wat hij goed achter wilde laten. Ja. En hij zocht ja, een bedrijf waarbij hij vol vertrouwen eigenlijk zijn klanten kon overdragen. Nou, en dat waren jullie? En dat waren wij. Ja, dus dat is allemaal goed verlopen en er is ook een persoonlijke overdracht samen met ons gedaan. Maar je zegt dus, we willen vooral ons werkgebied wilden we verruimen. Ja, want wat was het werkgebied eerst en wat is het nu? Ja goed, Venray is groot, maar relatief ook wel weer klein in die vijver. Dus we willen steeds meer uitbreiden, uiteindelijk tot in heel Nederland. En we zijn al een heel eind daarmee op weg. Ja, tot waar in Nederland zit je? Maastricht, Tilburg, Best, die kanten, Eindhoven. Ja, ja. Het zuiden is veroverd? Ja. Oké, dus nu over de rivieren heen. Ja. Nou dus ja, nu de rest, ja. Daar ligt dan voor jullie die uitdaging. Ja. Dus in de toekomst is de bedoeling dat jullie wellicht nog meer overnames gaan doen en landelijk gaan opereren. Ja, dat is wel onze doelstelling. Daarnaast hebben jullie hier in Venray, nu ga ik toch weer even terug hier naar ons Venrayse. Ja. Daar hebben we het glasweb. En dat glasweb dat verspreidt zich inmiddels razendsnel. En jullie, heb ik begrepen, zijn het ontzorgbedrijf van Glasweb Venray. Ja, dat klopt. Maar dat is toch niet nodig, want dat werkt als een tierenlier, toch? Ja, glasvezel op zich natuurlijk wel. Alleen dan volgt uiteindelijk nog de aansluiting binnenshuis. Ja. Ja, mensen weten natuurlijk vaak niet precies hoe alles goed aangesloten moet worden, zodat ook alles goed communiceert en functioneert met elkaar. Dus ja, met name op dat stuk, dus als de aansluiting binnen ligt, komen wij graag om mensen te ontzorgen, zodat alles ook optimaal werkt met die verbinding. Ja. En merk je nou ook dat je daar extra veel werk aan hebt op dit moment? Het is nog rustig, maar we zijn wel al bij een aantal klanten geweest die toch daar vragen over hadden. Ja, goed, de wijkacties zijn nu begonnen en daar gaan wij ook in mee. We hebben daar ook een leuke actie voor opgezet voor de particuliere klanten. Ja. Dus ik ga ervan uit dat daar wel meer uit gaat komen. Dus alle mensen in Venray en omstreken die op dat glasvezelnetwerk aangesloten gaan worden en daar hulp bij nodig hebben, die moeten jullie bellen. Dat is in ieder geval duidelijk. Afrondend, zijn er nog dingen die niet besproken zijn, maar waarvan je zegt, ja, dat moet ik toch echt even verteld hebben? Ja, eigenlijk 2 dingen. En dat is allemaal aanmelden voor Glasweb Venray. Dat is een goede verbinding die je in de toekomst zeker nodig zult hebben. En daarnaast, mochten jullie mensen kennen die overnamekandidaten waardig zijn, dan hoor ik het graag, dan gaan we graag met ze in gesprek. Nou goed, in ieder geval alle kijkers van Peel en Maas TV, die hebben dit nu gezien, dus wie zal het zeggen? Goed zo. Mag ik jou heel hartelijk bedanken, dames en heren, Aukje Amijs. Dankjewel.